Dat akkoord is tekenen door het ministerie Natuurorganisaties en Fiscus. Die laatsten tekenen omdat ze eens geen oren karhienen. De staatssecretaris zei van we doen 25% dicht. De overige gebieden mogen niet drukker bevist worden. Oh ja, en als je afspraken maakt stuur ik de NMA op je af. Nou, hoe moet je dit nou oplossen, visserman zijnde? Nou, compensatie hebben ze er nooit van gehoord. Iedereen die van zijn grond af wordt gestuurd, die krijgt een compensatie. Nou, ze willen helemaal niks. Het is gewoon slikken of stikken. Er is 2 miljoen euro beschikbaar om de pine bij de fiscus wat te verzachten. Dat zal oproept worden om te onderzoeken of de genale fiscus keer ombrengen onder de zeeboeien. Dus op deze manier, middels het tekenen van het akkoord en de daarbij behorende voorwaarden, kunnen we wel een soort dossier gaan opbouwen en onderzoeken gaan laten uitvoeren. Zodat we dat in de toekomst wel kunnen bewijzen dat wij als garnalenvissers inderdaad geen bodemverstorende activiteiten uitvoeren. Want er stiet de fiscus nog volle meer te wachten. In 2003 moet er op een nieuwe vergunning onvregen worden voor het visken in de Waadzee. Dat zal ook betekenen dat er her en der gesloten gebieden in de Waddenzee komen. Alleen daar is wel de bereidheid om mee te denken naar een breder, ook economisch perspectief. Ook vanuit de natuurorganisaties is daar wel meer aanwezig dan bij het VIBEG-akkoord. De Waadvereniging is blij met het akkoord, omdat het goed is voor de natuur. Toch vindt de Natuurclub wel dat de visserij van groot belang is op de Waadzee. Al moeten de viskers in de toekomst wat meer een rol krijgen als natuurbeschermer. Wat we moeten doen is echt naar een breder pakket gaan kijken. Dat je niet alleen kijkt van waar en wanneer er gevist mag worden, maar ook naar de hele keten gaat kijken. En als je echt gewoon goed samenwerkt, kun je zeggen van we gaan toewerken naar een waddenvisserij die ook een echte meerwaarde heeft, een niche product is. Waardoor je de visser dus meer verdient en de natuur tegelijkertijd de kans krijgt om zich te herstellen. Ik ben ervan overtuigd dat dat kan.